Ik had eigenlijk met mezelf afgesproken om niet meer te kijken naar Lang Leven de Liefde. De mensen zijn gewoon zo weird. Wat is je eerste tattoo? Dit is een jasmeen. Hoe? Een jas? Meen. Jasmeen. Nu blijkt dat de casting een beetje naar gaat. Ik ben er vrij zeker van ook dat er gedeelte acteurs zijn. Dat kan toch niet anders? Hoe kan dit bestaan? We hebben geen schone messen. Maar goed, jullie vragen enorm veel of ik het wil gaan kijken, dus we gaan het kijken. Zal Davine flap uit Julien nog een kans geven? Ik zit nu wel te twijfelen, hè? Over? Zal ik een soort van huispak / pyjama aantrekken of me andere Aussie aantrekken? Maakt niet uit. Zolang het maar iets anders is dan dit. Hij lijkt op iemand die zich zou vastlijmen aan een Van Gogh. What the fuck is deze outfit? Dit bedoel ik, dit kan toch niet echt zijn? Er kan toch niet iemand echt hebben besloten om dit op nationale televisie te dragen? Nou, goed. Andere Aussie aantrekken. Andere Aussie die ik heb is ook wel een soort van mijn romantische diner Aussie. Maar die is wel iets meer... Zo. Dark side, zal ik maar zeggen. Wat je wil. Oh, nee joh. Ga lekker in je pyjama. Waarom zouden ze dat zeggen? Natuurlijk zegt ze dat niet. Ik weet niet wat jullie gaan doen, maar ik zie wel dat zij gewoon goed aangekleed is. Dus het minste wat je kan doen is niet je pyjama aantrekken. Ik wil nu al stoppen met het programma. Doe maar je goed bij. Want ik wil je mijn broek showen, want ik heb een gelijpe broek. Oké, nu ben ik wel benieuwd, ja. Want nice. Ik ben echt op mijn fashion. Oké, ik ben benieuwd. Okidoki. Helemaal niet! Waar is dat fashion? In Game State? Lego World, misschien? Oké, wacht. Fuck heeft hij aan? Ik vind het wel leuk dat ze gaan beerponnen. Dit is weer eens wat anders dan bodyshot op de eerste date. Ja, eerst nee, ik heb gelijk ruzie. Toen ben ik gaan bodyshotten. Ja. We waren het. Zo, ja, dat is opeens een broek. Ja, dat is best een broek, hè? Ja. Oké, let's go met de beerpon. Ja? Ik heb het al klaarstaan. Oh, shit. Oh. Wow. Vuurwerk, ouwe. Vuurwerk. Gewoon ringloos. Ik zou het niet per se ringloos willen noemen. Hij raakte zelfs op een of andere manier twee ringen. Alles, je weet zelf. Wat een gangster ben jij. Is jouw beeld van mij veranderd nu je mij beter kent? Ja, zeker wel. Zo. Zeker wel. Ja, het zou ook heel knap zijn als je vanaf moment 1 direct wist hoe iemand is. Vind ik ook irritant als iemand dat claimt. Ja, ik zag gelijk hoe jij bent. Oké, ik zit pas op 58 seconden van deze video. En ik ben nu al zo geïrriteerd. Oké, sorry. Oké, we gaan er iets luchtiger in. Zo. Zeker wel. Ja, ik dacht wel eerst dat je vet debiel zou zijn. Wat ik? Dat je vet debiel zou zijn. Debiel? Op wat voor manier? What the fuck? Dit is niet eens een leuke grap. Dit is een grap, maar het is niet eens een leuke grap. Is debiel iets positiefs, zoals... Je bent echt dom lid. Dat is dom iets positiefs. Of je bent echt een shit. Maar een shit ook iets positiefs. Is dat ook met de biel waar ik niet vanaf weet? Biel? Op wat voor manier? Dat ik dan een soort van zoiets heb van... Ja, weer zo'n begeleid wonen type. Ja, weer zo'n cliënt. Nou zeg. Wat de fuck zegt hij? Cliënt. Hij zegt dat je een cliënt zou zijn. Wat bedoel je? Je bent de enige van jullie die lijkt op iemand uit rehab. Please, iemand van jullie twee. Davine, laat even weten als je dit kijkt. Is dit gesprek echt zo gegaan? Nou zeg. Broer, ze begint bijna te huilen. Ja, ik moet ook gewoon mijn bek houden en niks meer zeggen, denk ik. Denk je? Oh, misschien ligt het alleen aan je toon hoor. Het kan gewoon aan je toon liggen, want normaal gesproken zijn mensen best wel blij als je hun debiel of cliënt noemt. Oh. Oh ja, één ding hebben we nog niet gehad. Het waar wil je slapen verhaal. Oh ja. Ik ben daar niet moeilijk mee, dus... Dan gaan we gewoon lekker in bed liggen en pitten. Gefixt. Nice. Besef dat dit zijn andere optie was. Zijn diner-outfit of dit. Ik ben ook zeker dat hij dit shirt zelf heeft gemaakt. Ik kan eens lezen wat er staat. Ja, gekke vraag. Waar slaap je liever? Slaap je aan die kant? Ja, dat vind jij een gekke vraag. Van alles wat je vanavond hebt gedaan, vind je dat een gekke vraag. Je hebt er een cliënt genoemd. Nou. Slaap je liever? Slaap je aan die kant of aan die kant? Wat vind jij chiller? Ik
ik ga een flesje weeskunde, maar ik weet niet waarom. Dat was net aan het bedenken van... Ik hou me er totaal van af. Ja, dat maakt het niet uit. Vind jij relaxed? Ja, nee, inderdaad. Ik zei, hij komt sowieso uit Den Haag. Waar is, even een gekke vraag, maar waar slaap jij liever? Aan die kant of aan die kant? Waar slaap jij liever? Dit is zo'n gast die zeg maar bij BNN gaat werken. Nee, daar werkt Tim. Dit is zo'n gast die bij BNN gaat werken, maar dan te lui is en dus binnen 3 dagen eruit gekikt wordt. Nou, slaap lekker. Joejoe. Oh, je gaat nog verder van me af. Ik ben niet verplaatst. Oh nee, oké, dan is het goed. Dit is zo'n gast die dan zegt, hey, waar blijft mijn knuffel? Sorry. Ik heb er alles van hem wat te zeggen. Ja, hé, hey, luister, jullie wilden dat ik Lang Leven de Liefde ging kijken. Jullie weten dat ik het programma haat. Sinds Waar Zijn de Messen was ik er toch helemaal klaar mee. Ik weet nu al dat hij vanavond gewoon weer gaat slapen in deze pyjamabroek. Sorry. Ik maak gewoon grapjes, mensen. Ik moet zeggen, het lijkt me een aardige gozer. Niet iemand die een vlieg kwaad doet. Hier, boom. Hij maakt gewoon ontbijt voor haar. Dat is nice. En toen ging hij zijn haar kammen aan het ontbijt. Dat is zo goor. Hey, hey, ga met ons mee, Wings. Maak een kamer bij de hand. Nice, maar je kent echt veel teksten. Probeer kracht te voelen, hoe de stem van de natuur. Oh, Wings Club. Lang leven de liefde, de liefde. Oh, het is voorbij, mensen. Help us love. Waarom moest ik dit kijken? Willen jullie stoppen met... Oké, we gaan er nog eentje kijken. Diana wordt niet enthousiast van Edwin zijn bijzondere baan. Even ter informatie, ik kreeg deze in mijn DM doorgestuurd. En deze gast, die heeft meegedaan aan Adam Zoekt Eva. Dus zou je nou zo'n piemel willen zien? Ik ben DJ voor kinderen. Oké. Okay. Ja. Aw. Direct nadat ik zeg dat je zo'n piemel kan zien. Oké, okay, slechte tijd. Misschien ook niet een heel goed idee om naakt te gaan daten op televisie als je met kinderen werkt. Ja, kinderen. Maar dat is dan meestal s'avonds toch? Of is dat gewoon... Nee, dat heb ik heel goed bedacht voor mezelf. Vroeg in de avond. Ja, zelfs groep 8 feestjes zijn om 10:30 vaak wel klaar, zeg maar. Mm-hmm. Maar ik sta dus heel vaak dus gewoon 's ochtends om 8:30 sta ik snollebolletjes te draaien op een basisschool. Het sta ik oh wel helemaal god. Van links. Oh my god, inderdaad. Sta ik oh wel helemaal. God. Ik kan nu niks verzinnen waar ik minder zin in heb om morgenochtend te doen dan dat. Niks. Oké, misschien nog een aflevering van Lang Leven de Liefde kijken met daarin Shirley. Luister niet echt zo heel erg naar zijn muziek. Ik ben het vuur spelen, sorry. En dan sta ik dus hier. Okay. En er zijn er allemaal kinderen aan het dansen. Dus dan zeg maar... Hou je van dansen? Oh, dit is echt mijn hel! Wie de fuck staat er voor zijn lol? Dus dan zeg maar... Hou je van dansen? Zeg, op de juiste muziek. Oké, okay, gaan we schuimen. Oké, okay, leuk. Dat klinkt zo fout, hè? We gaan even schuimen. Ja, even schuimen is toch leuk? Ja. We hebben een andere definitie van leuk, volgens mij. In deze. Dat weet ik niet. Oké, okay, ze is toch niet super enthousiast? Ik denk dat ze iets enthousiaster wordt als ze zijn bankrekening ziet. Dit moet goud opleveren. Hoe erg ik dit ook zou haten, ik geloof wel dat hij er teringrijk van wordt. Nou, toen ging hij de schuimkanon aanzetten, ondertussen Let It Go zingen van Frozen. En zij wilde echt dood. Wat ik snap. Dat snap ik echt helemaal. Kom nou! Ja, daar heb ik niet doorheen hoor! Maar... Oké, okay, als kind had ik daar wel in gelegen nou, maar... Wat zeg jij? Als ik nou kind was, had ik daar inderdaad maar wel in gelegen. Maar wat is dan zeg maar nu zeg maar, de reden dat je het dan helemaal niet doet? Nou, ten eerste, het ziet er niet warmer uit dan 15 graden. Plus, je wordt fucking goor. En je bent op nationale televisie. Dus, oké. Okay. Ja, ik had meer enthousiasme verwacht, zeg maar, op schuim. Ja, sorry. Ja, want dan komt omdat jij draait voor 7-jarigen die even niet in een klaslokaal hoeven te zitten. Deze vrouw, die is 23, tussen 23 en 37, ik heb geen idee. En doet mee aan een vreselijke datingshow van 24 uur lang. Met iemand die lyrisch is over schuim. Wat is je favoriete Disney-prinses? Die zou je denk ik verbazen. Moet ik hem raden? Mag. Tiana? Nee. Rapunzel? Nee. Rapunzel. Dat is mijn lievelings. Ja? Ik vind de film wel heel leuk. Yes, de beste ooit. Coco, come on. Oh, Coco. Is dat Pixar? Ah, oh, dat is Pixar. Oké, okay, Rapunzel, ik ben met je eens. Ik begin nu wel zijn enthousiasme een beetje te waarderen. Het is eigenlijk gewoon een kind in een volwassen lichaam. Of, nou ja, volwassen lichaam. Ik heb zijn piemel gezien. Nee, hij heeft prima... Ik heb een abonnement gehad op Disneyland Parijs.
ben daar dus nog nooit geweest. Wel naar Parijs, maar niet naar Disneyland. Nee. Ik reed een keer met mijn neef, zeg maar, even snelweg. En we wilden wat leuks gaan doen. Ik zeg, ik kan of linksaf naar de Efteling, of rechtdoor naar Disneyland Parijs. En dat rijden we naar Disneyland Parijs. Zijn neef is 37. Dit is trouwens de gaarste flex die ik ooit in mijn leven heb gezien. Ik reed een keer ergens en ik dacht, verveel me, ik ga naar Parijs. Wel Disneyland Parijs. Waarom zijn dat trouwens de enige twee opties als je je verveelt? Efteling of Disneyland Parijs? Als ik me verveel, dan is het gewoon of Netflix of Discovery Plus. Vind je het wel een beetje leuk? Zeker. En jij? Ja, ik ook. Ik vind het gezellig. Dit wordt de beste pizza die jij ooit hebt gegeten. Mm-hmm. De beste pizza die je ooit hebt. Ja, met ananas en fucking ham. Waarom verbaast me dit ook niet? Houd elkaars handen vast. Hoe voelt dit? Oké. <Okay. laughs> Nou. En elkaar in de ogen kijken. En starwedstrijd. Nee, starwedstrijd nou wel. Gewoon allemaal dingen erbij verzinnen. Houd elkaars handen vast. Hoe voelt dit? En trek na 30 seconden elkaars broek uit. Oké. Okay. Nee, het staat er echt. Je hoeft niet te kijken. Dus, oké, het gaat tussen de regels door. Ja? Zeker. Nice. Woe, liefde. Is het al klaar? Ja. Okay. Oh, ik moet wel zeggen, ik vind het match best wel goed. Dus niet alleen hebben ze nu al gezoend, ook is hij heel druk en over alles enthousiast. En zij is gewoon wat rustiger en vindt alles kut wat hij leuk vindt. Het is gewoon een beetje yin-yang. Kom dan. Zonder. Telt. Een vals speler. Geef je date een kus. Staat dat recht? Heel wat kaartjes volgeschreven. Dit is gewoon de bijsluiter van zijn medicijnen. Geef je date... Dit ligt hier omdat ik ook wel eens eet achter mijn bureau. Zo, dat doen we denken aan 2020. Had ik achter mij altijd een wc-rol staan? Hey, same old man. Niks is veranderd. Goed, toen gingen ze weer zoenen, wat knuffelen. Ze hadden nog heel erg gezellig. En het ging eigenlijk allemaal heel erg goed. Totdat eigenlijk zij wilde slapen en hij keiharde muziek ging draaien. Dat verneukte alles en ze zagen elkaar nooit meer. Ik heb geen idee. Het boeit me eigenlijk ook niet zoveel. Dit was de negatiefste video die ik ooit in mijn leven heb gefilmd. Kom, jullie weten wat ik vind van lang levende liefde. Laat zeker in mijn DM's weten als je nog iets weet waar ik naar moet kijken. Thanks voor het kijken. Doe een duimpje omhoog. Ik zie je woensdag. Peace out. En je weet wat ze zeggen. Weer zo'n cliënt. Nou zeg.